zijn hier bij de mannen van Poorvogel. Jongens, stel jezelf even voor. Ja, ik ben Marius. Ik ben Joppe. En Matthijs. Ik heb gelezen dat jullie zijn ontstaan uit een weddenschap. Vertel. Ja, dat klopt niet. Nee, dat hadden we zomaar opgeschreven. Maar wij zijn al bij elkaar. Wij kennen elkaar al van de middelbare school eigenlijk. Van de tweede klas. Matthijs en ik van de tweede klas. Maar hij is er later bijgekomen. Die was blijven zitten. Ja. Toen kwam hij bij ons. En zo lang zijn we eigenlijk al bij elkaar. En zo zijn we ontstaan uit vriendschap. Niet uit de weddenschap, maar uit vriendschap. Vriendschap, oké. Okay. Ja. Nou, hartstikke leuk. Jullie hebben dit jaar in Amsterdam al twee prijzen gewonnen. De publieksprijs en de juryprijs. Ja. Ja. Gaan jullie nou eigenlijk ook een beetje voor die persoonlijkheidsprijs? Ja, dat zou de groep natuurlijk zwaar gaan verdelen, hè? Als een van ons die zou pakken. Want ik kun je ervan uitgaan dat we bij elke repetitie dat diegene hem dan meeneemt. Ik zet hem hier even neer. Ja, nee, ja, alles wat je zou kunnen winnen is natuurlijk leuk. Maar eerst die finale maar. Dus ja, en het gaat goed gaan spelen. Het gaat ons in eerste instantie natuurlijk gewoon om dat we in een uitverkochte stad Schouwburg hier in Groningen. Ja. In deze ambiance prachtig theater kunnen optreden. En dat is hartstikke leuk. Ja. En die andere twee prijzen, waar gaan jullie dan voor? Jury of publiek? Jury is denk ik het leukst. Jury is... Publiek is bijna net zo leuk. Publiek is de prijs natuurlijk een hartstikke grote eer. Maar juryprijs, dat opent misschien meer deuren naar impresariaat en dergelijke. Ja. Ja, maar daar zijn we, ik wil eerlijk zeggen, daar zijn we op dit moment gewoon niet mee bezig. We focussen nu op ons optreden en op de mooie avond vanavond. En, de rest is nu nog even bijzaken en dat komt straks na het optreden. Dan gaan we ons daar zorgen over maken. Oké, en nou ja, ik zei zo net al twee prijzen dit jaar. En ook andere prijzen. De schoorsteenmantel staat al aardig vol. Nou, we moeten ze steeds verdelen, hè? We moeten ze steeds verdelen. Ik mis nog een juryprijs en jullie missen nog een publieksprijs. Ja. We wonen niet bij elkaar, dus die worden steeds verdeeld. Het klinkt ook wel arrogant. Nee, het is, we hebben vorige keer, zij wonen bij elkaar in een studentenhuis. En ik woon... Daar niet. En ik heb de publieksprijs toen meegekregen, zei de juryprijs. Maar dat die... is nog wel aanwezig, zodat jullie nog meer... Ja, tuurlijk, absoluut. Maar dat waren ook kleinere festivals natuurlijk. Groningen is een fantastisch mooi, groot festival en hartstikke leuk. Willen jullie ook een maatschappelijk probleem aan de kaak stellen? Nou, niet direct maatschappelijk probleem, maar we vinden het wel leuk om onze indrukken van de wereld om ons heen op het podium op een andere manier terug te laten komen. Ja. Dus het is niet... zeker niet, we gaan zeker niet voor makkelijk scoren. We gaan proberen gewoon onze eigen wereld te creëren op het podium en daar het publiek in mee te trekken. Okay. Als we van Diederik zouden verliezen, is dat geen schande hoor. Dan zouden wij daarmee kunnen leven. Ja. Oké, nou jongens van Poorvogel, hartstikke bedankt en veel succes vanavond. Dankjewel.